Vandaag zijn we bij Camping In Den Hof en we gaan op bezoek bij onze gastheer Maurice Merkelbach. En we gaan hem natuurlijk vragen waarom Heerle zo heem is voor hem, dus we zijn benieuwd. Hey Maurice, hoi. Goedemiddag Roel, hoe is het met jou? Prima, hartstikke goed. Ja, fijn dat je hier bent. Ja, heem en Heerle komt graag bij jullie op bezoek natuurlijk. Ja, leuk. Is het altijd jouw thuis geweest hier in Den Hof? Het is niet altijd mijn heem en heerle geweest, maar het heeft wel altijd zo gevoeld. Het was een beetje tweeledig. Ik ben, hoe moet ik dat gaan vertellen? Mijn roots liggen hier al meer dan 100 jaar, ik denk wel 150 jaar. Ja. Maar mijn vader was de jongste van het gezin Merkelbach, van de boerenfamilie. En die zijn in Voerendaal gewoond en daar ben ik geboren en getogen. Ja. En toen ben ik teruggekomen op de roots, want het heeft me wel altijd heel erg getrokken. Maar jij zit toch ook al lang hier in het bedrijf, hè? Ik zit hier nu 33 jaar. Oké, 3 keer 11. Dus 3 keer 11. Dat is een hele bijzondere carnaval voor jou geweest, eventjes geleden. Ja, leuk. Ja, nu, het seizoen moet nog beginnen, april denk ik. Hè? Ja. Dus het terras is eigenlijk nog leeg. Ja. Maar binnen is het wel vaker, ook in de winter, Remi toch? Hè? We hebben, daar ben ik al van het begin af aan het proberen, zo min mogelijk seizoen. Ja. Want ik wil het hele jaar werken. We zijn ook het hele jaar open, op een vakantie na. Ja. Maar we hebben nu nieuwe doekjes in het terras gehangen. Ja, dus we maken ons klaar. Maar we werken het hele jaar, Roel. Kom kijken. Ja, graag. Ja, dit ademt hier een en al motorsfeer uit. Ja, dat klopt. Komt natuurlijk niet zomaar. Hoe is dat zo gekomen? Ik ben altijd toch wel verliefd geweest op de boerderij van mijn voorouders. Mijn tante is van boerderij naar camping gegaan. En dit was vroeger de koestal. Dus hier heeft mijn vader en mijn ooms en mijn familie nog de koeien gemolken. Ja. En mijn opa natuurlijk. En ik heb het eigenlijk op mijn eigen manier ingericht. Maar toen ik hier kwam in 1993, toen was het vervallen, het was leeg. Het was Koeienweg, het was een kraakpand. En het was ook al verlaten. Een kraakpand? Het was 2 jaar verlaten. Oh. En dan heb ik dit van gemaakt. En het idee kwam eigenlijk, ik heb als jonge altijd mijn hobby voor het motorrijden gehad. Ja. En ik zeg, dat is een familiekwaal geloof ik, hè, of niet? Wel en niet. Mijn opa heeft in 1934 was met 2 andere mensen de eerste motorrijders van Heerlen. En die heeft in 1934 meegedaan in de TT van Assen. Toen was het nog niet geasfalteerd. Ja. Dus toen was er nog een grasbaan. En dus daar zat het wel erin. Mijn vader had niks met motors. Die had 1 generatie overgeslagen. Die had liefde voor de paarden. Ja. En ik was echt helemaal gek van motors. Dus ik heb daar hier eigenlijk mijn eigen touch aan gegeven. Ik wilde dat echt alleen maar voor de motors doen. Ja. En dan dat ademt dat ook wel terug. En je tapt hier zo vanuit een motorblok? Ja. Dit is een oude motorblok van een XS 1100. En daar heb ik een tap van gemaakt. Wat leuk. Ja, er valt hier zoveel te zien. En ik kan hier uren blijven staan. Maar dan krijgen we een hele eenzijdige reportage. Ja. Ik laat je meer zien. Kom kijken. Leuk. Ja, Maurice, hier staan we bij de fotomuur. Zijn dit allemaal foto's die iets te maken hebben met In Den Hof? Eigenlijk wel. We hebben geen foto's op de rommelmarkt gekocht. De foto's die hier hangen zijn ook echt geschiedenis van het bedrijf. Oh, leuk. Ik vertelde je net over opa, de eerste motorrijder van Heerlen. Ja. Dat is hij hier in het midden. Oh, leuk. En hier de familie op het stoepje voor de deur. Zoals dat vroeger was, als de Daltons zo naast elkaar. De kleinste staat bovenaan. Ja. En dit vind ik ook een hele leuke. Peter was de eerste. En Peter was de eerste? Peter uit Rotterdam. De eerste kampeerder bij jullie? Ja. Leuk. Ja. In 1993. 1993, ik had geen bij jou, dus niet bij je tante, maar echt bij jou? Ja, het had 2 jaar leeg gelegen en er was niks. We waren aan het schilderen. Maar hoe kwam hij dan hier terecht? Er stond een klein artikeltje in een motorblad, Motor 73. Toen was het nog allemaal geschreven werk. Tegenwoordig gaat alles digitaal. Ja. En hij kwam aanrijden. Dus het blad was net uit en hij dacht van, ik ga naar Zuid-Limburg. Ik ben Peter, is dit de motorcamping? En is hij daarna nog eens teruggekomen? Ja, zeker. Zijn we een vaste klant geworden? Ja, ik heb hem nou de laatste jaren niet gezien. We worden allemaal een dag ouder. Ja. Maar die kwam, ik denk wel bijna ieder weekend.
Oh, Maurice. Waar zijn we hier terechtgekomen? Het lijkt hier wel het prijzen. Hoe komen die prijzen hier terecht? Zijn die allemaal van jou? Van alle 2 kinderen. Ik heb 2 kinderen, een zoon en een dochter. En de meeste zijn van de zoon. Die is heel vroeg begonnen met motorsport. Dat is niet Milan Merkelbach Milan, toevallig. ja. Jouw zoon, die bekende motorcoureur. Wat verdorie, nee. Ja. Het bloed stroomt waar het niet gaan kan. Ja. En Niki, die is later begonnen met sporten. Ja. En die heeft een paar keer wedstrijden gedaan. Die doet een hele andere discipline. Die doet dan fitness bodybuilding. En die heeft ook een paar flinke bekers in huis gehaald. Als ze eenmaal hun mindset hebben, dan gaan ze ervoor. Dat is wel leuk. Is dat een trekje van de familie Merkelbach? Ja, dat is echt typisch Merkelbach. Als ze ervoor gaan, zijn ze niet meer te stoppen. Laat het niet los. Maar van hoeveel jaar is dit? Want dit is geen prijzenwand, dit is gewoon een prijzenzaal. Ja. Wat hier staat. Milan die zit op de motor vanaf zijn 4e jaar. Maar is wedstrijdjes gaan rijden. We hebben eerst gecrossed, gewoon voor de grap. Op de camping, achter in het weiland. Ja. Maar is wedstrijdjes gaan rijden supermoto in 2010. En is in 2015 overgestapt naar de wegrace. Ja. En sinds 2015 is je ook iedere keer op internationaal niveau gaan rijden. Ja. Ja, dat is wel leuk. Dan heb je een stadscamping, een motorcamping. Ja. En dan zo'n geweldige coureur nog. Ja. Jij bent helemaal gek van motoren, dus waarom het thema hier motoren is, dat hoeft zich niemand af te vragen. Nee, dat ademt alles uit hier. Ja, chic. Ja. Maurice, waar zijn we nu weer terechtgekomen? De volgende ruimte. Ja, dit is ook een stukje boerderij. Het is de voormalige graanschuur. Okay. En die stond toen ook eigenlijk op instorten. En daar heb ik hem verbouwd. Maar ik wilde ook hier komen wonen. Okay. En toen heb ik hier boven de woning gemaakt en onder een feestruimte gehouden, want er was gewoon vraag naar. Ja. En ik vond het ook heel interessant om op meerdere vlakken, op meerdere gebieden zakelijk iets uit te zetten. Ja, en het is hier heel erg populair. En het heet dan ook Feesterij de Graanschuur. Ja, heel logisch. Maar jij hebt ook ervaringen gedaan in de hele wereld, hè? Op cruiseschepen heb ik begrepen. Dat heb je jarenlang gedaan. En een hele hoop ervaring over de hele wereld heb jij mee teruggenomen naar Heerlen. Ik heb tijdens mijn studententijd de stage gedaan in Duitsland. Ik heb in Noord-Duitsland gewerkt, in Goslar, aan de oostgrens, hè, dus waar de muur gevallen is. Dat heb ik toen bewust meegemaakt toen de muur viel. Was je daarbij? Ja, vond ik heel interessant. Hele goede ervaring. Dus vergeet je ook nooit meer, hè, levenservaring. Nee, wereldnieuws. Daarna ben ik naar Zuid-Duitsland gegaan om te werken in grote hotels. Toen moest ik een jaartje terug naar school, hotelschool. Hoe oud was je dan toen, als ik vraag hem ongeveer? Toen was ik 22, denk ik. Was je eigenlijk piepjong? Piepjong, ja. Maar ik wilde per se school afmaken, hè, want waar je aan begint maak je af. Ja. Toen heb ik het diploma gehaald en ik denk dat ik 2 weken later naar Miami gegaan ben. Miami? Ja, in Miami was het kantoor van de rederij. Daar kreeg ik mijn zeemanskeuring. En toen ben ik... een zeeman uit Heerlen. Een zeeman uit Heerlen. Ja. En toen ben ik ingescheept op de Majestic. En dat was een cruiseschip. Dat is een bekende naam, hè, Majestic. Ja, Majestic is wel sowieso een hele roemrijke naam. Ja. Maar dat was de naam van het schip. En ben ik gaan cruisen, ben ik gaan werken op de cruise. En dan neem je veel bagage mee naar huis. Ja, dat is zo. Ja, die kennis heb je allemaal omgezet hier in daden, want je raakt hier van het een in het ander. Het is niet zomaar wat. Ja. Dit is de hooizolder van de boerderij. Dat heb ik gemaakt in 1995, maar uiteindelijk in 2013 heb ik het opnieuw ingericht en heb ik meer kamers gemaakt en heb ik het thema van de bokkenrijders. Het is een hele grote zaal, een grote slaapzaal. Een grote hooizolder. Ja. En het hele verhaal van de bokkenrijders vond ik leuk. En in plaats van, we willen toch altijd een beetje ons eigen dingetje doen. We zijn een beetje eigenwijs. Ja. En ik wilde geen kamernummers zoals in een hotel. Nee. Ik heb eigenlijk iedere kamer een naam gegeven en dat was de naam van een bokkenrijder. Ik heb daar toen boeken van gelezen en heb hem helemaal uitgezocht en de geschiedenis uitgezocht.
En iedere bokkenrijder, iedere kamer heeft een naam van een bokkenrijder. Ja. Ik heb ook zijn sterfdatum uitgezocht. Oké. Dus je bent dat echt, je hebt dat echt doorgedreven. Ja, en hoe die veroordeeld is. Met de guillotine, vierendelen, ophangen. Het staat allemaal op de deuren omschreven. Dus een stukje Heerdense geschiedenis die de mensen dan gratis meegeeft. Ja. Dat is wel een mooie motor wat je hier hebt staan, Maurice. Dat is niet zo mooi. Hey, Milan Merkelbach. Goeiedag. Live, bekende Helenaar die hier zomaar binnen komt lopen. Bekende sportman, we hebben het al over jou gehad. Oké. Het is wel fijn dat we jou hier eens een hele aantreffen. Of ben je toch wel vaker nog in onze stad? Ja, ik ben heel vaak hier. Natuurlijk op de mooie camping met alle motors. Kom ik vaker kijken. Maar je woont gewoon nog in Heerlen toch? Hè? Ja, zeker. Heel maar jullie komen echt overal met de wedstrijden. Ja, heel Europa zien we zo. Hè. Er zijn ook wedstrijden die ik zou kunnen meedoen buiten Europa. Maar eigenlijk gaan we heel Europa wel af. Tot Tsjechië, tot in Spanje, van alle kanten op. Ja, eigenlijk van kinds af aan vroeger begonnen in de motocross. Ja. Hier ook omdat je je vader zou krijgen of gewoon dat je dacht dat kan ik ook en ook wat beter ook? Ja, ik zag er niet zoveel. Ik was heel jong. Ik was 4 jaar oud toen hij me op een motor zette. Dus, Oh, en wat vond je moeder ervan? ik denk niet dat pap er veel van aantrok. Die deed dat gewoon? Die deed dat gewoon. Mama vond het ook wel leuk. Mama vond het ook leuk. Ja. Hij rijdt zelf ook motor, hè? Ja, hij rijdt zelf ook motor. Jullie zijn eigenlijk een motorfamilie? Ja, echt een motorfamilie. Hier opgetrokken als klein mannetje al begonnen te rijden. Toen motocrossen, toen supermoto, daar kampioenschappen in gewonnen in de jeugdklasse. En toen overgegaan naar de KTM Cup, waar ik eigenlijk voor het eerst op grote wegcircuits ging rijden. En zomaar een Heerlense jongen die dit allemaal presteert. Ja. In en vanuit onze stad. Zo is het niet zeker, hè? Nee, dat vind ik toch wel knap. Het is nu eigenlijk nog off-season. We hebben nog geen races, maar we gaan wel naar Spanje trainen. Daar staat een oude motor die ik zelf heb moeten trainen, de BMW. Dus daar vliegen we een paar keer op en neer in de winter, omdat daar het weer beter is. Met sneeuw kunnen we natuurlijk niet racen. Nee, wat moeilijk. En ja, daarnaast ga ik zelf gewoon sporten hier, rennen, dat soort dingen om fit te blijven. De teamtest volgende week gaan we naar Valencia. En daarna ga ik nog naar Aragon voor zelf te coachen aan mensen. En daarna ga ik nog naar Le Mans voor de pre-test. Het zijn allemaal bekende namen die hier zomaar voorbij komen. Je rijdt er gewoon zelf rond. Dat is wel een droom voor menigeen die jij gewoon leeft dan. Ja, eigenlijk wel. Kijk, zelf ben ik er natuurlijk zo in gegroeid, dus voor mij voelt het allemaal een beetje normaal aan. Maar normaal is het zeker niet. Ja, ik praat met genoeg mensen die kijken er natuurlijk heel erg tegenop en die vinden dat heel bijzonder. We zitten nog niet in het voorjaar, maar het is hartstikke lekker weer. Ja. Campingweer. Het is niet dat ik hier op mijn slippers loop in mijn Hawaii hemd, maar we zijn op het campingterrein terechtgekomen. Eindelijk. Eindelijk, het is ons gelukt. Vertel, wat zien we hier allemaal? Wat zien we hier allemaal? Was vroeger de huiswei van de boerderij. Van de boerderij weer. En dat is camping geworden in 1972. En dat hebben we gedaan tot 2011. En toen kwam het, toen ik eigenlijk alles net klaar had, toen kwam de overheid met het idee om er een ringweg, dwars doorheen te leggen. Ja, de binnenring heette dat toen. Diagonaal door het campingterrein te leggen. En toen had je weer 2 campings. Toen had ik 2 campings. En dus de EU-regioweg loopt hier nou achterlangs door. Ja. En, maar ja, goed. Maar iedereen weet je nou wel te vinden. Ze rijden via de binnenring eigenlijk zo de kroeg in. Ja, het was wel een hele aanpassing. Want het was heel pijnlijk voor mijn vader vooral. Hè. Die is hier geboren en getogen. Van oudsher. En je ziet dan gewoon een graafmachine door je eigendom gaan. Want, je dorpse karakter helemaal verstedelijken. Ondanks, wat ik je eerder zei, ondanks dat we bijna 150 jaar hier zijn, word ik je wel gewoon afgenomen. Hè? Tegen dat heeft wel een litteken opgeleverd. Ja, heeft wel een litteken opgeleverd. Maar aan de andere kant, van dat soort dingen worden we ook sterker. Ja. Zeg maar, als bijvoorbeeld, ik zeg maar wat Limburgs mooiste is, Pinkpop, noem maar op. Allemaal die evenementen. Ik heb begrepen dat die bezoekers jou ook weten te vinden en eigenlijk hier dan hun honk hebben. Ja, met Limburgs mooiste hebben we het echt gigantisch druk. We zitten maar 1,5 kilometer van de start. Ja.
Dus dat is super druk. We hebben ook een eigen arrangement. Hè. Eten, drinken, barbecuen, alles compleet. Want dat zijn flinke fietstochten hè, met Limburgs Mooiste. Dat is toch wel een inspanning. Er komen toch bijna 15.000 fietsers op af. Ja. Nou, het ondernemen in Heerlen, dat gaat jou goed af. Dat hebben we wel gezien. Je bent gepokt en gemazeld wat je allemaal doet. En waarschijnlijk ook nog gaat doen. Het programma heet Heem in Heerlen, dat weet je. Ja. Maar waarom voel jij je eigenlijk zo thuis in onze stad? Nou ja, goed, ik ben hier pas in 1993 gekomen. Maar mijn hele roots liggen hier. Het heeft me altijd aangetrokken. En toen ben ik ook hier begonnen als jonge ondernemer. Ik was echt piepjong. Heb inderdaad heel veel meegemaakt, maar ja, de aandeelhouder wint, want ik wilde het zo graag dat ik hem ook niet liet wegjagen. En ik woon hier inmiddels, even denken, 24 jaar ondertussen. En ik woon hier met volle plezier, met mijn hele gezin. Ja. En we zijn weer terug op het honk. Ja, hartstikke mooi. Dat is weer een prachtige afsluiting voor deze eerste uitzending van het tweede seizoen. We hebben weer een hele hoop geleerd van onze stad. Ja. Maar ik moet nu even heel dringend naar het wc. Kan dat? Die kant op? Oké. Die kant op. Oeh, gelukkig net op tijd. Oh, maar ik voel me wel bekeken hier.